Hallo, welkom iedereen. Ik ga hem beter zetten. Voilà. Welkom in een video waarin dat we een gesprek gaan voeren tussen de mannelijke en de vrouwelijke energie. Dus jullie weten ondertussen al, als jullie terugkerende abonnee bent, wat dat de bedoeling is en waar het over gaat. Dus deze kaart weerspiegelt de connectie, of de energie van de connectie. En dus gaan we eens zien wat het is. Het is de Truth card. Dat is eigenlijk de vier van zwaarden. En dit is hier ook het teken van Jupiter. Dus het heeft te maken met geluk, uitbreiding, overvloed, die dingen. Als ik mij goed herinner, is er ook iets in de astrologische dingen op dit moment. Iets met Jupiter. En hier onderaan zien we ook het tekentje van weegschaal. Weegschaal heeft ook te maken met netwerk, met de mensen om ons heen. En hetgeen dat ik hier ook heel hard bij voel, is dat beiden op dit moment gefocust zijn op zoveel mogelijk vrede te brengen in hun leven. Al de zwaarden dat ze, hoe zeg je dat, gekruist staan met anderen, om die terug in hun, hoe noem je dat? Zo'n, voor die zwaarden te steken, is dat een scheer, of hoe noemt dat? Nu maakt niet uit, u snapt wat ik bedoel. Maar dus om de zwaarden neer te leggen, aan de kant te leggen. We gaan zien wat de mannelijke energie eerst en vooral te zeggen heeft. Wat zegt de mannelijke energie? Ik voel dat je jouw energie wegtrekt. En dat triggert mijn angsten, omdat ik dus bang ben dat je mij voorgoed gaat verlaten. Oké. Wat zien we? Zegt de vrouwelijke energie, wij zijn alchemisten. Wij transformeren angst in liefde en schaduw in licht. En dus zegt ze eigenlijk ook indirect aan de mannelijke energie van ja, ik weet hoe dat het voelt, want ik heb er vroeger ook al doorheen gegaan. Ik heb me daar ook zorgen over gemaakt dat je mij niet zou willen of dat we niet zouden kunnen samenkomen of wat dan ook. Maar ik weet ondertussen al wie ik ben, wie dat wij zijn, en ik weet ondertussen ook wat ons doel hier is. Namelijk, via onze energie, via de liefde, alle schaduwen die er zijn in ons energieveld, in de wereld, om die te gaan transformeren, om die naar het licht te brengen. Dat is het proces van alchemisten, brengen eigenlijk alle elementen samen, om er iets nieuws van te maken, maar niet iets nieuws uit dezelfde frequentie, iets nieuws vanuit een hogere frequentie. Er zijn lessen die moeten geleerd worden van deze situatie. Ja, en je ziet ook 5-5. Dus dat heeft ook weer te maken met die transformaties. Wat zegt ze? De vrouwelijke energie heeft er ook te maken met vertrouwen. En volgens mij heeft het ook met deze kaart te maken. Namelijk dat ze door het feit dat in het verleden dat misschien de mannelijke en de vrouwelijke energie allebei met de zwaarden naar elkaar stonden, dat ze nu moeten leren om opnieuw te gaan leren vertrouwen. En wat zegt de vrouwelijke energie? Ik ben aan het kijken om een weg te vinden uit deze situatie, zodat ik mij beter vrij voel. En je ziet ook weer opnieuw weer die 5-kaart met groen, die te maken heeft met groei, met healing, met verder stappen, die eigenlijk heel mooi samengaat met die alchemie-kaart. Want dat is hetgeen dat die vrouwelijke energie op dit moment heel hard op te focussen is. Terwijl dat ik voel dat de mannelijke energie meer naar de vrouwelijke energie kijkt van hallo, ik zie dat je daar allerlei dingen aan het doen bent, maar alsjeblieft vergeet mij toch niet. Dus zo kunnen in deze connectie, dat bijvoorbeeld, als er geen communicatie is, dat er bijvoorbeeld meer tintelingen zijn. Dus dat waarmee ik wil zeggen dat je misschien de andere persoon veel meer in energie ook weer aanvoelt. Misschien poppen ze meer op in dromen, of horen ze telepathisch, of zie je veel meer synchroniciteiten die verwijzen naar hun naam, of naar bijvoorbeeld waar ze wonen, of iets wat dat jou en hen doet herinneren. Het kan ook via liedjes zijn, of films, enzovoort. Wat zegt hij ook? Het verbaast mij wanneer we de dingen zeggen op hetzelfde ogenblik, of wanneer dat we elkaars zinnen afmaken. Het doet mij zelfs ook verder nadenken. Dit gaat hier ook over die telepathische boodschappen. Dat belangrijk is dat je daar ook op vertrouwt. Dat wanneer je inderdaad een kaart krijgt en je bent bijvoorbeeld totaal niet bezig met aan de mannelijke energie te denken, als je vrouwelijke energie bent of omgekeerd,
Weet dan dat dit in jouw bewustzijn komt omdat je mannelijke energie aan jou aan het denken is. Omdat hij aan het denken is van, of zich aan het afvragen is van waar hij mee bezig bent, of wat er gaande is, of dat je inderdaad gaat weglopen of niet. Het is ook mooi dat je hier ook weer de paarse kleur ziet. Dus het is een paarse kleur, de universele vlam, paars, violet, heeft te maken met transformatie, heeft te maken met die groei. Wat zegt de vrouwelijke energie? I need you. In het Engels zeggen ze altijd zo mooi. Maar dus eigenlijk vraagt de vrouwelijke energie om aan de mannelijke energie, zodanig dat hij haar vertrouwt en ook gelooft dat zij, hetgeen wat ze hier aan het doen is, dat ze verder werkt en nog steeds met die eenheid, met het doel om samen te komen met die mannelijke energie. En als je ook de kleuren ziet, heeft ook weer te maken met vertrouwen. Dus beiden zijn lessen aan het leren om opnieuw te vertrouwen. Te vertrouwen in de connectie, te vertrouwen in zichzelf, te vertrouwen in het feit wie dat ze zijn en de nieuw gevonden identiteit. Te vertrouwen dat het verleden geen bewijs is van hoe dat de toekomst gaat zijn. Vertrouwen dat alle dingen voor het hoogste goed uitwerkt. En wat zegt hij nog? Onze destiny is calling. Our destiny is calling. Preparations are underway to take the next step. Ja, kijk, ik vind het zo mooi dat nu alle drie paarse kaarten zijn of de kleur daarin naar boven komt. De mannelijke energie, ook al is hij bang en ook al weet hij dat hij doorheen een proces aan het gaan is, nog een les aan het leren is, hij weet dat eigenlijk deze connectie een onderdeel is van zijn lot. Van dat het voorbestemd is, maar ondanks het feit dat hij er soms ook aan twijfelt, doordat een vrouwelijke energie wellicht ook al heeft ervaren, weet hij dat alles die aan het gebeuren is, alle situaties die nu op zijn pad komen, dat die er ook zijn en helpen als een voorbereiding, zodat hij klaar is voor de volgende stap in de connectie, in de missie of wat dan ook. En wat zegt de vrouwelijke energie? Oh, ook weer de paarse kleur en 11 in union. Ook weer telepathische boodschappen. Ik sluit mijn ogen en verbeeld me in dat je hier bent. Het voelt echt. Ik begin te begrijpen wat dit betekent om met jou samen te zijn in die 5D. Dat is exact ook wat ik net gezegd heb. Ondanks de dingen die gaande zijn in de 3D-wereld, is het belangrijk dat je de lessen leert die nodig zijn. Want wanneer je samenkomt vanuit een ongeheelde versie in jezelf, dan gaat dat ongetwijfeld, of je nu wilt of niet, weerspiegeld worden in elkaar. En het is vooral dat, dus de eigen wonden, de eigen ballast, al die zware stenen die je in je rugzak nog meedraagt, die ervoor zorgen dat er wrijving en dat er spanning komt, waardoor dat jullie in het begin met de zwaarden naar elkaar stonden. Maar zien welke vlammen dat we kunnen gebruiken. En ik hoor dat er twee aparte zijn, dus één voor de mannelijke en één voor de vrouwelijke. Oké, wat is voor de mannelijke energie? Wat is voor de mannelijke energie? Oké, deze. Dan hebben we aardsengel metatron met de diamantenvlam en divine intelligence. Dus de mannelijke energie mag meer verbinding maken met het hogere, met de eigen vrouwelijke energie in zich en dus met de diamantenergie om nieuwe downloads en informatie te ontvangen. En de vrouwelijke energie krijgt de wilskracht met aardsengel Haniel en de robijn rode vlam. En dat is ook weer gefocust op overvloed, op het creëren van een eigen stabiliteit vanuit haar eigen geheelde mannelijke energie. Voilà, dat was het voor deze video. Ik hoop dat je er heel wat aan gehad hebt en dan zie ik je in de volgende. Dag!